Daar zijn we weer met de Maak het Woord update. Wat gebeurde er vandaag in onze wensenactie? De hoogtepunten op een rij. Te beginnen bij Laura. Ja, het is de 6e morgen dat wij verrassingsontbijtje mogen brengen voor de actie Maak het Woord. En we staan nu in Beringen onder de carport bij Sjaan van Horen. En we gaan zo meteen naar de buurman. En die krijgt een verrassingsontbijtje. Kun je erbij? Bij Sjaan van Horen gestaan, bij sommigen wel bekend. En goedemorgen. Goedemorgen. Je zit goed op tijd. Goedemorgen. Dat is een verrassing. PNM. Ja, omroep PNM. Wij komen u een verrassingsontbijt Kom even binnen. aanbieden. Nee, we mogen niet naar binnen. Dat Mogen gaan we niet doen. Oké. Dus misschien wilt u iets dichter bij de Ja. microfoon komen, zodat u goed te horen bent. Wij hebben een verzoek gekregen voor u om een verrassingsontbijt aan te bieden. Oh, oké. Ik geef even Sjaan van Horen het woord, Ja. want die weet er alles van waarom. Goedemorgen Tom. Goedemorgen. Goed geslapen? Ja. Ja? Want na al die projectjes had ik wel eens ooit een slapeloze nacht gehad, denk ik. Hè? Dat heb ik volgens mij. Ja, nou, wij als dorpscoöperatie Stijn Goot, we willen jou we hadden deze wens ingediend bij PNM. Want we hadden jou heel graag officieel afscheid genomen met op een openbare vergadering van Stijn Goot. Eerst in maart, maar ja, door de corona Dat scheelt ging allemaal dat niet, niet. nee. En toen in november, en toen ging het weer niet door. En nu hebben we een hard hoofd in maart, dus we hadden gedacht, dat doen we zo. En dan komen we een ontbijtje aan bieden. Dankjewel. Vanwege al het werk van al die starterswoningen en die projecten die je hier allemaal op hebt gezet. De eerste was de Waalse straat, hè? Ja. Qua huizen, want in welke jaren was dat? Oh, daar ben ik wel heel Volgens mij ergens in 80, 90 ergens. Hè? En dat waren starterswoningen. Starterswoningen, Ja. die heeft Tom met de starters het hele project begeleid. En toen de Bervullingstraat. En daarna op de plek van waar de school nu staat, de seniorenwoningen. Dus ja, dat is nou ook allemaal leuke vol. projecten, maar Ja. ik heb dat wel niet alleen gedaan, hè. Nee, dat heb ik niet alleen gedaan, maar je waart wel de karttrekker. Ja, dus heel erg bedankt. Ja, het was altijd leuk werk, dus Ja, ja. Terug naar de studio. tot ziens. Ja, nou, dit was het 6e ontbijtje van Maak het Woord. En wij zijn dankzij Sjaan van Horen bij Ton Geurts geweest. En morgen zijn we met het 7e, het één na laatste ontbijtje, weer terug bij jullie. Nou, Dankjewel. super. Hartstikke bedankt jullie, want het was een hartstikke leuke actie. En ik ben blij dat we onze mensen zo toch nog in het zonnetje hebben kunnen zetten. Winterzonnetje. Het Repair Café kwam vandaag speelgoed repareren in de studio. Kees legt uit wat ze doen. Tijdens die wintermaanden werd ons een stuk of 4, 5 containers speelgoed aangeboden door de plaatselijke speelgoedhandelaar hier ter plekke. En dat hebben we met beide handen aangepakt, want zo konden we lekker bezig blijven. Ja. En dat was meteen voor een goed doel. Waar we het voor deden, was voor kids en armoede in Maasbree. En daar hebben we al een hele partij van kunnen overhandigen. En die zijn daar zijn ze op dit moment mee aan het spelen natuurlijk. Ja. En dit is deel 2, dat is al voor volgend jaar. Want we mogen eigenlijk nog helemaal geen repaircafé bedrijven. Ja, niet in de originele vorm. Kerkenbuske. Ja, precies. Want normaal gesproken komen mensen naar jullie toe als ze iets bijvoorbeeld iets hebben wat kapot is en dat kunnen jullie dan repareren. In dit geval is het nu speelgoed. Ja. Maar we van stofzuigers, mixers, alle huishoudelijke apparaten. Vooral koffiezetmachines. Ja, Ja, allemaal die kleine dingetjes, oventjes. Waar mensen aan gehecht zijn, waar ze nergens meer terecht kunnen, kunnen ze bij ons Dan terecht. kunnen ze bij jullie laten repareren. Jawel. Ja, mooi werk denk ik. Ook dankbaar werk. Het is heel dankbaar werk als er iemand straks zit met een oud oventje wat weer nieuw leven in is geblazen. Zodat zo'n oud vrouwtje of mannetje 's morgens weer de broodjes kunnen bakken. Ja. Wel vertrouwd.
Dan is het voor jullie niet te betalen inderdaad. Nou, mooi. Gastreporter Johnny van Vorkmeer ging op pad om een vrijwilliger van de maaltijdservice te verrassen. Ja, ik voel me bijna Gaston van de Postcode Loterij. We zijn hier in Maasbree aangeland, waar we zo een vrijwilliger van Vorkmeer, of eigenlijk een vrijwilliger van Pelamaas gaan verrassen. En met dat bedankje wat we die goede meneer gaan brengen, willen we eigenlijk al die vrijwilligers, al die actieve inwoners binnen Pelamaas gaan verrassen. Nou goed, hij heeft waarschijnlijk nu nog niets in de gaten. We hebben al wel een leuk pakketje voor de deur gezet. Een cadeaupakket. Heel toepasselijk hebben we dat gedaan in een warmhoutbox. Waarmee normaal de warme maaltijden bezorgd worden binnen Pelamaas. Vanuit in dit geval de Vlierenhof in Maasbree. Dus ik hoop dat deze meneer thuis is. En dan gaan we zo meteen aanbellen en hem verblijden. Maar nogmaals, we willen niet alleen hem verblijden. We willen met dat gebaar eigenlijk al die vrijwilligers binnen de gemeente Pelamaas bedanken voor hun inzet in dit toch wel heel bijzondere jaar. En speciaal ook die mensen die de warme maaltijden dagelijks bezorgen. Want dat is ook altijd wel heel kritisch geweest dit jaar. Maar daar ga ik zo met die meneer verder over praten. Ik ga nu in ieder geval aanbellen. Ik heb een pakketje voor de deur staan en er komt nu een meneer een beetje verrassend kijkend naar buiten. Hij glimlacht. Goedemiddag. Hij heeft mij natuurlijk ook nog nooit in deze creatie gezien. Nee. Ja, Frank, ik ga de microfoon even wat dichter bij jou houden. We doen dat coronaproof. Oké. Ja, jij denkt natuurlijk, die komt een warme maaltijd brengen. Ja. Ja. Zie ik er al zo oud uit? Nee, maar dat is ook niet altijd voor oude mensen. Hè? Nee, er kunnen ook mensen zijn, en dat weet je zelf meer van, die nog jonger zijn, maar even niet zelf voor hun maaltijd komen bezorgen. Ja. Maar ik kom jou eigenlijk symbolisch een verrassing brengen. Als dank voor jouw bijzondere inzet in dit toch wel bijzondere jaar. En ja, je mag dadelijk die box ook openen. En er zit ook nog wat lekkers bij en een kaartje. Want jij bent een van die vrijwilligers die juist afgelopen jaar, naast het andere vrijwilligerswerk wat je al deed, is opgestaan om ons te ondersteunen bij die warme maaltijdvoorziening. Ja. Hoe kwam dat zo? Ja, toeval. Wij waren al met jullie in gesprek. Volgens mij was dat ergens in februari, maart. Ja, toen begon corona. En ik kreeg nog een mailtje van Linda eroverheen. En ik dacht van, ja, mijn werkzaamheden kwamen stil te liggen. Dus ja, waarom zou ik niet een bijdrage kunnen leveren? Ja. Want voor mij snijdt het mes dan aan twee kanten. Ik heb zelf mijn ruimte die ik nodig heb. Door bij mensen langs te gaan. Want ik heb iets met mensen.
En ik heb wat leuks te doen, maar ook ja, als je dat eenmaal doet, kom je erachter van hoe eigenlijk een relatief simpel gebaar eigenlijk zoveel kan brengen bij mensen. Want ik kwam er toen pas achter dat ik eigenlijk voor sommigen het enige aanspreekpunt was op dat moment van de dag. Ja. En verder zagen ze niemand, want de deur zat gewoon dicht. Ja. Het was corona en het advies was blijf binnen. Ja, ja. Ja, en vooral bleek in de eerste golf dat voornamelijk de oudere mensen besmet werden. Dus ja, het waren ook voornamelijk de ouderen uit de dorpsdagvoorziening, et cetera, die niet meer daar naartoe konden. Dus afhankelijk waren van deze wijze. Ja. Had je dan zelf af en toe niet zoiets van, god, dan ga ik dit juist doen in een periode dat je zelf ook besmet kunt raken? Dat heb je toch ook maar even aan de kant gezet? Dat heb ik gewoon aan de kant gezet. Ja, ja, ja. Ik heb één ding geleerd, angst is een slechte raadgever. Oké. Dus als je zorgt voor zeg maar gepaste afstand van de mensen, ja, wat kan er dan eigenlijk überhaupt gebeuren? En vooral handen wassen blijven. Dan, ja, tot nu toe ben ik de dans ontsprongen. Ja, ja. Nee, wat ik er extra aan wil toevoegen is, kijk, er zijn gelukkig heel veel nieuwe vrijwilligers opgestaan. Want er waren ook wat mensen, en daar hebben we ook kritisch in moeten zijn, die zelf al een bepaalde leeftijd hadden. Waarvan we ook op advies van de GGD hebben gezegd, jullie nu even niet. Nou, daar hadden ze ook respect voor. Er waren ook mensen die hadden zelf dat besluit al genomen. Er zijn ook wat mensen afgehaakt, definitief. Maar jij stak zelfs nog wat vaker je nek uit. Want je hebt ons nog geholpen om de routes zo efficiënt mogelijk te maken. Als er een keer een noodgevalletje was, dan stond je ook op. Dus dat is een extra dankje daarvoor. Ik zie je helemaal glunderen ook. Ja. Nou, dat vind ik leuk. Ja. Het is niet alleen die maaltijd rondbrengen, maar het is ook gewoon aan kijken van, en hoe kunnen we dat zo efficiënt mogelijk doen? Ja, ja, ja. Ja, toen kwam ik er snel achter dat de routes op een dusdanige wijze waren ingedeeld van oudsher. Ja, er komen nieuwe mensen bij en die worden dan ergens in een route geïmplementeerd. Dat je zegt van ja, maar als je die in een andere route gaat, gaat het efficiënter. Want gaandeweg kom je er ook achter dat sommige mensen die al langere tijd die maaltijden krijgen, iets gewend zijn aan bijvoorbeeld voor 12 uur een maaltijd. Ja, ja. Dus kom je na 12 uur, wat dus gebeurde, ja, dan waren mensen, laat ik het netjes uitdrukken, teleurgesteld. Ja, ja, ja. En dan denk je, oh wacht even, ja, zeker als we gaan kijken, mensen die worden ouder, krijgen allerlei problemen erbij, zoals ook dementie. Ja, dementerende mensen die moeten echt wel volgens de klok behandeld worden. Dus als iemand gewend was om voor 12 uur een maaltijd te krijgen, dan is 11:55 te laat. Ja, ja. Je maakte net al even dat overstapje naar mensen op leeftijd, dementerend. Nou ben je ook op een ander front nog actief, hè? Daar ben je ook vrijwilliger. Kun je daar kort nog even iets over zeggen? Ja, ik ben ook voorzitter van een tweetal bridgeverenigingen. Van Bridge van Maasbree en de Passageclub. De Passageclub hebben we recent eigenlijk opgericht. Dat was eigenlijk net voor corona. Om zeg maar mensen aan het bridge te krijgen. En niet alleen aan het bridge, maar ook ze achter de deur weg te krijgen. En ook meer hun hersenen te gebruiken. Want het blijkt dus gewoon, het is nog niet wetenschappelijk onderbouwd, maar wetenschappers zeggen van als je mensen maar heel lang blijft prikkelen in hun hersenen, dan vertraagt dat ook de mogelijkheid tot dementie. Maar als je daar dan induikt, ik ben erin gedoken omdat ik er zelf dan iemand in mijn familie heb zitten die daar, die heeft die aandoening. En dan merk je toch wel van dat daar, als we dat kunnen voorkomen, dat voor de maatschappij ook een hele hoop geld scheelt. Want er gaan echt hele grove bedragen in om ook zeg maar voor deze mensen klaar te staan. Ja, ja. Het maakt niet uit of dat nou thuiszorg is of andere instanties. Ja. Ja, je merkt al gewoon, dat kan ook op een andere manier. Ja. Als we daar een bijdrage aan kunnen leveren door, kijk, de NBB noemt dat het project Denken en Doen. Om dat gewoon echt duidelijk te kunnen positioneren hier in Pelemaas. Ja, dan levert dat alleen maar op termijn weer op een andere manier geld op. Nou, heel mooi, heel mooi. Nou, ik mag wat dat laatste betreft hopen dat we corona straks snel achter ons kunnen laten. Laat het hopen, dat jullie dat weer op kunnen gaan pakken. Ik zou zeggen, ja, er zit dus geen warme maaltijd in. Licht het dekseltje even op. Zal ik doen? Kijk even of dat iets is wat jij wat lust. Oh. Er staan wat flesjes bij. Ja, lekker. Er zit een kaartje bij. Jij weet waar die lege box straks weer naartoe moet. Ja, ik zal ervoor zorgen dat die daar weer terug. Oké.
En nogmaals dank aan jou, maar eigenlijk dank, en dan richt ik me ook even tot de camera, dank ook aan al die vrijwilligers, al die actieve inwoners namens Vorkmeer, binnen Peel en Maas mensen, voor wat jullie allemaal doen en hopelijk ook nog blijven doen. In welke vorm dan ook, bij een organisatie, of al is het helpen van je buurman, ja, wij zouden dat graag zien. Dus hele fijne feestdagen. Het zijn toegewenst en hartelijk dank. Graag gedaan. Muziek op het Popplaza podium was er van ik en Simon. I gave you mine, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. I don't want a lot for Christmas, there is just one thing I need. I don't care about the prisons underneath the Christmas tree. I just want you for my De wens van Noortje voor vandaag is: zorg dat van uitstel geen afstel komt. Vaak horen we mensen zeggen: oh, dat moet ik nog doen. Of oh ja, dat moet ik nog regelen. Vaak als er iets gebeurt, staan mensen er weer even bij stil. Maar als ze niet uitkijken, ben je zo weer een periode verder en heb je het weer niet gedaan of niet geregeld. Op zich geen probleem, maar weet dat het zomaar anders kan zijn, waardoor het niet meer geregeld kan worden of waardoor je je laatste wens niet meer in vervulling kunt laten gaan. Dus mijn wens voor vandaag is: zorg dat van uitstel geen afstel komt. Wilt u uw herinneringen op een hele mooie manier bewaren? Maakt u kans op een mooie herinneringsdoos. Want ook hiervoor geldt: zorg dat van uitstel geen afstel komt. En Ruud speelde vanmiddag bingo met Ben Busy en bewoners van Terborg in Baarlo. De volgende, nummertje 59. Nummertje 59 dus. En de volgende is... Oh, even zoeken. De volgende is
de allereerste nummertje 1. En bij nummertje 1 zit er eentje aan. Oh. Nummertje 1, daar gaan we lekker de knieën heffen. Dat hoeft niet heel snel. We gaan 5 keer links en 5 keer rechts. Dus je mag je knie omhoog, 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 om. En dan probeer je zo je hand aan te tikken. Juist, inderdaad, heel goed. 5 keer links en 5 keer rechts. Kijk. Als het gelukt is, supergoed. Ik heb aan Skype iemand aan de lijn. Wie heb ik aan de lijn? Ja. Nee, er zit niemand aan de lijn, Rikus. Dus ik heb de lijn belopen, maar hij wil niet. Nou, Petra. Petra. Hallo. Ah, daar is hij. Ja, we hebben beeld. Hallo. Ik ook. Ja, ik zie 2 mensen met mondkapjes op. Heel goed bezig. Jullie zijn aan het bingo en hoe ver ben je er al mee? 1 cijfer pas. 1 cijfer? Ja, ik heb ook maar 1 cijfer. En wie zie ik daar nog meer langs de mevrouw? Wie is dat? Oh, een heel... Dat is Maria en Els. Doe maar zwaaien. Hallo. Doe maar heen naartoe zwaaien, Els. Nummertje 65. 65. Jongen. Je moet echt gaan sjoegelen hier. Ja. Ik zal eigenlijk nog eens sjoegelen. Maar eerst gaan we een beweegopdracht doen, want die zit er natuurlijk wel bij. Nummertje 65 gaan we de armen buigen en strekken. Dus buigen en strekken doen we 10 keer. 1, 2, 3. Ja, 4, op televisie kan ik het ook heel goed zien. 5, ja, men is goed 6, bezig daar. 7. Heel goed. Hé, blijf van je buurvrouw af. Daar komt hij. Even kijken. Nummer 2. Die staan voor de volken. Nummertje 2. Ja, lekker door. Nummertje 11. Ja, bingo! We hebben bingo! Ah, kijk. En tot slot muziek van Sandy Bloom. Is it to you just a game? 'Cause I've never felt this way. Could it maybe feel the same? 'Cause I want you. The secret that I keep, I know I'm in too deep. I wanna surrender. I wanna surrender. They say you're into me. I know what it would be. I am tired of pushing you away. Please stay. Please stay. Please stay. En dat was het. De update voor vandaag. We zijn er morgen weer. Graag tot dan.